Wat verwacht je van de wedstrijd? Ja, ik hoop dat de Cambuur wint. Cambuur komt 1-0 voor. Dan komt het hier in de laatste minuut scoort Deli Sinkgraven de 2. En is het ook leuk om het hier te zien? Want ja, je zit direct maar Heerenveen supporters, het zit altijd er in. Dat is een beetje gevechten, hè? Het zit op Klaas Jong en dat is wel mooi. Er zit er een beetje strijd in. Dat vind ik net zo erg. Maar als wij winnen, dan ben ik nog stil. Cambuur aftrapt. Uitgerekend. Roestak de fout ingaat. Albert Roestak. Langs de muur. Cambuur volle wedden, want panel van Heerenveen en een eigen goal van Cambuur, de oorskisten en benutten. Maar als zak gauw 1-0 heeft, wat dacht je? Nou, ik dacht dit verliezen. 2-0 voor en dan in de tweede helft nog 2-2. Dus dat ben je net tevreden? Nee, dat net. Cambuur zit ook naar boven Heerenveen. Oh, nevens mij kreeg Cambuur nog een hele goede kans om 2 te rijden te maken. Ja.